Zoals ik net al aangaf, het kabinet heeft een persconferentie gegeven en daarin stelde de regering PISAS 3 de nadruk te leggen op integriteit. Het heeft even geduurd, want het heeft sinds vorig jaar in juni, toen trad het kabinet PISAS 3 aan. Toen was er een verklaring over wat men wilde gaan doen. Nu is er een regeerprogramma, bijna 100 pagina's. En daarin wordt duidelijk aangegeven wat de regering wil bereiken tijdens de regeerperiode van 2025 tot 2029. Volgens minister-president Gilmar Pisas geeft de regering met het regeerprogramma aan wat ze willen bereiken de komende regeringsjaren, hoe ze dat gaan doen en op welke manier de voortgang zal worden gemeten. Voor het vaststellen van doelen en prioriteiten heeft de regering gebruik gemaakt van 6 fundamentele elementen die samen de visie van elk ministerie omvatten. En daarbij gaat het ontwikkeling, met name duurzame en verantwoorde ontwikkeling. Ook is gekeken naar de impact van voorgestelde projecten om prioriteit te geven waar het meest noodzakelijk is. Alles gericht voor de toekomst van Curaçao en voor het waarborgen van de stabiliteit. Tegelijkertijd werd aangegeven dat het regeerprogramma laat is gepresenteerd, maar het is niet verkeerd. Het is pas na 8 maanden en volgens de regering had er nog langer kunnen duren, maar is nu daadwerkelijk de knoop doorgehakt. Alles moest goed uitgevoerd worden en met één partij loopt het misschien wel anders dan met een coalitie. Nu duurde het soms wat langer, maar heeft het niet gezorgd voor slechte plannen. Al dus de regering. Laten we kijken, want we hebben nog een regering tot 2029, het kabinet Pisas.